Von Drömme ut gesehen, da steht links over een wel, so tussen koren, jeers en weet, de Boverer kapel. Al voor jahrhonderde gebouwd, wacht stil op hemelgrond, sie, die so leef os en vertraut, treu over Lüd en land. Greeën sind so manchmal in het land gegangen, door het kerkske dat hiel Pool, het ze overstangen. Längebuum stand kort daneben, van Struik is het omsteld. Links een bank, dum plaats dit jeven, der hier jet blieven wilt. De moederjades benne wond, der herjot steht daneben. Ze dont deur die he jet beerdont, Trost, Hulp und Serien jeven. Hemelige Ketzeschimmer löst van der Altor. Over Boverer en Drummer hei het ganze jaar. Veldbloemen woete duksje ploog, wenn zumer man ding. Die Puse hei dan neergelaag, wenn man op Heeman ging. So menige, of jong of oud, der hei bedruft gestangen, is door het beer opgebouwd, vroeg weer naar heem gegangen. Nog steed het hele huske door, os in het had gebrand. Jef jot dat er doch deur blijft nur die Nannos komen dan. Der Arnold en Katriensche, die mirke heese sterk, dingen treu aan het kapelke, lang haar werk. De Theo en dat Hildejacht, die kot he beid ontwoene. Die twee han Twitter nu gemaakt. Der Harriot zal het lohnen. Und heute hat ja jetzt gesagt, verforschen, das habe ich erst ja auch Kleebitschkes gemacht verforschen. Ja, das ist sehr nett. Dann noch weiter. Für Osterhase wird es Zeit, denn es nur Borsuit. Oster steht für ein Dür. Drum kriege erst viel Eier klür. Dort wer deed wat het wil. Dat we han voor april. De heskes möje erg zich af. Vrezen sie het votsche af. Ze alle jong of oud, wordt het beet lekker koud. Man weet niet wie ze het aandoen stellen, dat ze zich daarbij net verkellen. Man huurt geen klare, geen ovier. Hazen sind voor hem uit tier. Drum huurt voor haar ook drumke kume, en nog ja net stoot op rüme. Brengen treu en dat is waar, bonte eier jedes jaar.